In juni 2016 werd een 73-jarige antiekhandelaar in zijn wenning overvallen, vastboen en slim mishandelen. De overval hier doet hij een grote impact in het dorp. De straffen binnen heeg omdat er een soort geweld bij broekt waard. Het gaat om een hele ernstige woningoverval, waarbij de bewoner eigenlijk van geluk mag spreken dat hij het overleefd heeft. Want hij is gekneveld, zijn handen, zijn voeten, zijn mond, zijn neus, zijn ogen, bijna helemaal dichtgetaped met ducttape. Kon haast geen adem meer halen. Vervolgens zijn neus gebroken, ribben gebroken, fors bloedverlies. Dus het is er echt heel gewelddadig aan toegegaan. Er zit wel een verschil in qua straf, maar daarvoor hadden die bij het ministerie een verklaring. De man waartegen we 8 jaar hebben geëist, dat zou je kunnen zeggen, dat is het criminele brein. En die was bovendien ook aanwezig. Bovendien is dat ook niet iemand met een blanco verleden. Nee, hij heeft eerder zeg maar, ernstige strafbare feiten gepleegd. Dus vandaar tegen hem 8 jaar. De andere verdachte, die was er ook bij, heeft ook volop meegedaan. Maar ja, is dus in die zin anders, omdat hij niet zo'n crimineel verleden heeft. En hij ook niet het brein was. Vandaar dat hij niet 8 jaar heeft gehoord vandaag, maar 7 jaar gevangenisstraf. 2 oren die bij deze zaak belutsen binnen worden van heling vertocht. Tien harren waren taakstraffen eerst.